Sepet waard van de morgenbetiert uit bed bellen en dacht eerst dat het een grap wie. Maar al gauw kwam hij erachter dat het wel mis wie. Alles is brand, alle machine kan niet meer gebruiken. Ja, ik weet niet wat moet ik nu doen. Ik kan nu niet normaal denken. Ik heb een erg stress. Ik kan niet normaal denken. Ik weet niet wat moet ik doen. Alles is brand. Hoe de oorzaak van de brand is nog niet bekend. Forensische specialisten zullen een onderzoek instellen. Sepet had zelf geen idee. Die weet ik nog niet, omdat alle steker heb ik altijd uit. Kijk, daar een steker allemaal uit. Niks te brand, machine niet brand, dat niet brand. In 2000 ging zijn zaak Modres, even verderop in het Jereveen, en al in vlammen op. Een jaar later begon hij weer opnieuw. Hij kreeg daarbij stiepen van een soort Jereveeners. Dat gebeurt nou ook weer. Nooit toch? Nee. Maar dit was dit, hè? Ja, dat is toch niet normaal? Nee. Niet normaal. Nee. Ali had een verschrikkelijke hege gunfactor in Heerenveen. En we dachten dat mij en Warden en we zullen de grif is uiterste best voor doen om hem weer op rails te krijgen. Want hier het krek zat verschrikkelijk mooi aan het rennen. Van de inboedel is net volle meer te redden. Sepet zal voor de derde keer zijn zaak opbouwen moeten. Je moet verder leven gewoon door. Ik ga ook door. Dus heel veel mensen steunen van mij. Ik ben ontzettend dankbaar voor Frieslandse mensen. Dus ik ga gewoon door.